Bet Adonai luar biasa. 8 tahun penyertaan Tuhan. 8 jaar is de Heer samen met deze gemeente. Makin hari makin luar biasa. En ze hebben nog meer en nog meer buitengewoon. Oh, terima kasih. Ada beberapa gembala, beberapa pendeta hadir di sini. En vandaag zijn er een aantal voorgangers aanwezig. Siapa nama di depan ini? En hoe heet u die hier vooraan ligt? Geert Bosman. Gerald Bosman. Pak Wisnu bersama istri juga. Ada Gerard Bosman en zijn vrouw. Pak Wisnu bersama En Pak Wisnu en zuster Ria. siapa lagi? Wie nog meer? Pastor Arnoudse. Oh ja, Paul Erik. Siapa lagi? Iedereen. Welkom. Semua. Hamba bantuan secara khusus puji Tuhan. Nanti berdoakan Bet Adonai. Prijs de Heer, want u gaat straks voor Bet Adonai bidden. Haleluya. Halleluja. Coba tengok tadi kanannya, bagaimana salaman. En als u links of rechts nog niet gedag hebt gezegd, doe het even. Yang belakang juga. En u die erachter zit, geef elkaar even de hand. Tanya dari kota mana? En vraag waar komt u vandaan, uit welke stad. Jangan tanya nomor 1. Maar vraag niet naar de schoenmaker, omdat het Percaya een beetje. Halleluja. Een beetje. Di belakang makanan banyak Oh, sekali. en erachter zit zoveel eten op tafel. Wah, luar biasa. Buitengewoon. Ya, jadi jangan pulang dulu makan. Dus u gaat straks naar de mensen niet naar huis, maar gaat eerst eten. Yang di rumah makan sendiri. En die thuis zijn, u eet thuis. Bisa nggak maju lagi nggak harus? Agak maju. Ya, cek ya suaranya di Facebook, Instagram, Zoom. Mejanya juga. Oh, deze is al goed. Ini yang udah jelas. Oke. Gaat het Gimana geluid suara jelas ya? Facebook, Instagram, Zoom. Zoom. Komplit, betul. Helemaal Iya. compleet. Saya dengan Susius bertahun-tahun sama-sama terus pelayanan begini. Ik en samen met zus Wies, wij bedienen heel vaak samen op deze manier. Saya kalau diterjemahkan Als ik vertaald word, tidak berkata ini penterjemah saya, dan zeg ik niet, zij is mijn vertaalster. tapi kami khotbah 2 bahasa. Maar wij prediken in 2 talen. Amin. Amen. Jadi Behalve betaald. Susius khotbah bahasa Belanda, saya bahasa Indonesia. Zus Wies spreekt dan in het Nederlands en ik spreek in het Oh, Indonesisch. belum kenal saxofoon kita hebat. Oh, en onze saxofoon, Steve, Dokter Gigi Steve. geweldig. Onze tandarts. Ya, oke. Ja. Haleluya. Siap belajar? Bent u klaar om het onderwijs te ontvangen? Haleluya. Halleluja. Kalau saudara mendengar kata ulang tahun, En als je het woord geboortedag verjaardag hoort, mikir apa? Coba wat kado. denkt u dan aan? Bukan kado. Nee, cadeau is het niet. Waar denkt u aan? Kalau mendengar kata ulang tahun, mikir apa? Jadi tua. Berkat, Zegen, kaitan, taart, syukur. dankzegging. Ayo, yang belakang sana. Daarachter misschien nog Ulang tahun, cepat. Bersyukur. dankbaar zijn. Rohani sekali. Nieuw leven. New, hidup yang baru. Tambah umur. Nou, Ya, tambah umur. Ya, pendek umur. ya tambah wijze. Sabar tertentu lagi. Nah, itu artinya Kenapa Risa? Dat Pendek betekent umur. Oh, jangan. umur makin pendek. lang leven, maar ons leven wordt verkort. Ya betul tidak makin pendek. Dus uw leeftijd wordt verkort. Uw leven wordt verkort. Mendengar ulang tahun Dus als u luistert, als u hoort naar het woord jarig zijn, harus Penjaring. pikir penderitaan mama kita. dan denkt u ook aan het lijden van onze moeder. Tidak ada mama melahirkan terus itu nggak ada. Er is geen moeder die baart en zegt ha. Itu menderita. Dat is het lijdensweg van een moeder die baart. Ini salah satu alasan saya nggak mau merayakan ulang tahun. En dat is ook een van de redenen waarom ik ook mijn verjaardag niet vier. Karena ingat mama saya menderita gara-gara Want ik saya. denk ook aan de lijdensweg van mijn moeder toen ze mij op de wereld bracht. Waktu gereja lahir, En toen er een geboorte was in een kerk, persis seperti ibu melahirkan.
is dat precies als een moeder die een kind op de wereld brengt. Ibu melahirkan, Een moeder die brengt een kind ter wereld. pasti akan keluar air dan darah bersama kita. En er zal op dat moment ook water en bloed eruit vloeien. Waktu tentara Romawi menusuk lambung Yesus, En toen die Romein in de speerstak van Jezus, jelas dikatakan ditulis di Alkitab, is duidelijk gezegd in het woord van God, keluar air dan darah. kwam water en bloed uit. Disitulah gereja lahir. Wow. En daar is de kerk geboren. Oké. Ini luar biasa. Dit is buitengewoon. Gereja dilahirkan lewat penderitaan Tuhan Yesus. De kerk is geboren door de lijdensweg van Christus Jezus. Sama seperti gereja Bet Adonai. En dat is ook met deze gemeente Bet Adonai. 8 tahun yang lalu. 8 jaar geleden. Tanya mereka, Vraag maar aan beide pastors. William, Maya dan Tim. Pastor William en Tim. Pasti penderitaan yang mereka alami. Vast en zeker hebben ze ook die lijdensweg ervaren. Macam-macam gosip En tuduhan orang verschillende macam. roddels van verschillende kanten. Itu yang terjadi. Dat is gebeurd. Maka itu kalau sampai hari ini kita bisa bersyukur 8 tahun. En daarom als wij vandaag 8 jaar van deze gemeente mogen vieren, 8-jarige gemeente. Yesus Kristus kepala gereja melindungi kita. Jezus Christus mogen deze gemeente beschermen. Saudara, mari kita renungkan ulang tahun. Broeders en zusters, laten wij de verjaardag overdenken. Angka umur kita bertambah. En onze leeftijd, het getal, dat neemt toe. Het getal neemt toe. Itu artinya tanggung jawab kita lebih besar. En dat betekent dat onze verantwoordelijkheid groot wordt. Maka itu ulang tahun kita harus mikir tanggung jawab kita. En daarom moeten we bij onze verjaardag aan onze verantwoordelijkheid denken. Anak-anak yang dilahirkan dalam satu keluarga En de kinderen die in één gezin geboren worden. sampai umur 10 tahun masih kelihatan lucu. En ze zien er nog schattig uit, nog leuk uit tot in 10 jaar. Apalagi kalau Ja, toch? En als we ze zien, dan willen we ze gewoon in een wangen knijpen, als het ware. Tapi als ze umur 20 jangan lucu terus. Maar als ze al 20 zijn, ja, dan zijn ze niet meer als een kind van 10. Betul? Het is toch waar? Kalau umur 20 masih lucu terus, En als ze op die 20-jarige leeftijd nog zo grappig zijn als een kind van 10. Nggak lucu masih lagi. pakai mobil, En ze zijn nog speelgoed aan het spelen. masih main boneka. Ja, en ze zijn nog met de pop bezig. Oh, papa mamanya sedih sekali. Omdat ze met die ouders nog verdrietig zijn. Salah siapa ini? Waar ligt die fout? Seperti itu papa di surga. Zo is dat ook met de hemelse vader. Umur bertambah, De leeftijd neemt toe, tanggung jawab bertambah. maar ook de verantwoordelijkheid neemt toe. Maka itu kekristenan kita En daarom wij die christendom leiden, tidak diukur berapa tahun kita jadi Kristen, er wordt niet gezegd van hoe lang we al christen zijn, tapi berapa banyak tanggung jawab yang dari Tuhan dipercayakan ke kita. maar hoeveel verantwoordelijkheid van de Heer wordt aan ons toevertrouwd. Pikirkan itu. Denk daarover na. Kita percaya Bet Adonai akan dipercaya hal lebih besar lagi oleh Tuhan. Wij geloven zeer zeker dat de Heer grote dingen aan Bet Adonai als een stuk verantwoordelijkheid geeft. Amin. Amen. Mari kita buka Yohanes pasal 2 Laten we samen openen uit Gods woord in Johannes 2. ayat 22, 23, 24, 25. 22 tot en met 25 uit Johannes 2. Tidak ada. Ayat 22, 23 dibaca dulu. Wij beginnen te lezen uit Johannes 2 vers 23. En terwijl hij te Jeruzalem was op het paasfeest, geloofden velen in zijn naam, doordat zij zijn tekenen zagen. Mendengar kata banyak orang percaya kepada Yesus, itu luar biasa bukan? Om te horen dat heel veel mensen in Jezus geloven, dat is toch buitengewoon? Jawab ya atau tidak? Is het ja of nee? Ya, banyak orang percaya Yesus. Ja, heel veel mensen geloven in Jezus. Tapi ada
masalah di antara mereka yang percaya Yesus. Maar onder die mensen die in Jezus geloven, zijn er ook nog problemen. Apa problemnya? En wat is het probleem? Mereka percaya karena Zij geloven ya, doordat zij zijn tekenen zagen die hij deed. ini yang Tuhan tidak suka. En dit is wat de Heer niet prettig vindt. Apa artinya mereka percaya Yesus karena banyak mujizat yang Yesus buat kepada mereka? Wat betekent dat zij in Jezus geloven, omdat Jezus zoveel wonderen deed? Apa bedanya percaya Yesus karena mau pikul salib Wat is het te geloven in Jezus om het kruis te dragen? dengan percaya Yesus karena lihat mujizat? Dan te geloven doordat wij zijn tekenen hebben gezien. Bedanya apa yuk? Wat is het verschil? Mana yang dewasa, yang mana masih anak-anak? Wat is die Yang pertama volwassenheid yang en wat is dat dewasa. kind zijn? Ayo, Yang pertama yang dewasa. yang pikul salib Die het kruis met zich meedragen. itu dewasa. Dat spreekt over verantwoordelijkheid, Sudah bisa over volwassenheid. sudah bisa bertanggung jawab. Omdat wij die verantwoordelijkheid op ons kunnen nemen door die volwassenheid. Pikul salib itu enak atau tidak? Is het fijn om het Tidak. kruis te dragen? Oh, enak tidak? Is het Tidak. fijn om het Tidak. kruis te dragen? Lebih enak makan rawon. Om rawon te eten, om het kruis te dragen. Surabaya betul, Surabaya. Maka itu kedewasaan kita diukur dengan berapa tanggung jawab yang kita sudah pikul. En daarom wordt onze volwassenheid gemeten met de verantwoordelijkheid die wij dragen. Apa yang terjadi dengan mereka? En wat gebeurde er met deze mensen? Walaupun mereka percaya Tuhan Yesus, Ondanks dat zij in Jezus Christus geloven, karena motivasinya mau makan gratis terus. omdat hun motivatie is om steeds gratis te eten. Kan mujizat itu. Dat is toch ook een wonder? Betul tidak? Waarom Tidak niet? mujizat. Nggak mau bayar. Ini yang Yesus buat ayat 24. En dat staat in vers 24. Dit is wat Jezus deed. Maar Jezus zelf vertrouwde zichzelf hun niet toe. Banyak orang percaya Yesus. Veel mensen geloven in Jezus. Seharusnya Tuhan Yesus mempercayakan dirinya kepada kita. En eigenlijk moet Jezus zichzelf aan ons toevertrouwen. Coba renungkan. Denk hierover na. Persyaratan apa yang saudara cari untuk orang bisa saudara percaya? Orang yang bagaimana? Wat moet er zijn om iemand te kunnen vertrouwen? Saudara mau pergi ke Indonesia atau ke Amerika U wil bijvoorbeeld naar Indonesië of naar Amerika atau ke gaan. Spanyol Of naar Spanje. dan saudara titip kunci rumah. En dan geeft u uw sleutel even aan de buren misschien. Saudara cari yang bagaimana? En hoe gaat u dat doen? Percaya pada mantan maling, beri titip kunci rumah. Vertrouwt u iedereen om uw huissleutel toe te vertrouwen? Kasih kali. Indonesia bilang teliti panjang. Ngerti? Begrijpt u dat? Apa persyaratan saudara bisa percaya seseorang? Yang bertanggung Wat zou jawab, voor u de reden zijn om iemand te kunnen vertrouwen? bertanggung jawab. Bisa bertanggung jawab. Relasi. De relatie die u hebt met die persoon. Nah, pertanyakan pada diri kita. En vraag dat aan uzelf. Sekian tahun saya menjadi murid Yesus. Ik ben al jaren een discipel van Jezus. Sudah berapa banyak pekerjaannya yang dipercayakan ke kita? En hoeveel werk heeft de Heer al aan ons toevertrouwd? Ngerti nggak? Begrijpt u dat? Maka itu gereja surga itu bangkrut, saudara. En daarom is de hemel gewoon bankroet, failliet. Gara-gara kita merampok surga. Omdat wij zo de hemel binnen willen stormen en alles mee willen nemen. Berkati aku Tuhan, tolong aku Heer, Tuhan. geef mij die zegen, help mij Heer. Betul En dan tidak? gaat het op. Coba kalau saudara punya anak, Stel eens voor dat u een kind hebt. seumur 24. En hij is 24 jaar oud. Minta apa?
Wat vraagt hij dan? Minta. En die vraagt elke keer weer, en vraagt elke keer weer. Walaupun saudara sebagai orang tua punya uang banyak, Ondanks dat hij als ouders genoeg geld hebt. tapi kalau anak seumur 24 minta terus, jujur, Wees eerlijk, als een kind van 24 jaar nog steeds bij zijn ouders aankomt voor geld. sampai nggak punya anak kayak begini. Capek. Nah itu Wordt dia. hij niet moe van zijn kind die elke keer komt vragen? Nah, tapi kalau anak-anak, Maar als de kinderen, mungkin umurnya baru 17, als de kinderen 17 jaar oud zijn, tapi sudah mikir. dan denken ze na. Sering tanya kepada papa mama, En ze vragen aan hun ouders, Pak, Ma, papa, mama, aku harus buat apa untuk perusahaan kamu? wat kan ik doen voor uw bedrijf? Berarti contoh itu. Begrijpt u dit voorbeeld? Kira-kira papa mama seperti ini melihat anak yang masih umur 17 tapi bisa bertanggung jawab. Misschien dat deze ouders dan ook zo naar die jongen kijken, omdat hij die verantwoordelijkheid op zich wil nemen. Wajar nggak papa mama bisa mempercayakan perusahaannya pada anak? En denkt u dat de ouders het bedrijf aan die zoon kan toevertrouwen? Maar itu lihat ayat 24 saudara. Daarom moeten we kijken naar vers 24. Banyak orang percaya Yesus, Heel veel mensen geloven in Jezus, tapi Yesus nggak bisa mempercayakan dirinya kepada orang-orang itu. maar Jezus kan zijn eigen leven niet toevertrouwen aan de mensen. Karena Waarom? minta terus. Ze vragen steeds en ze blijven vragen. Nggak ada tanggung Ze hebben jawabnya. geen verantwoordelijkheid. Betul? Ja, broeder William, dat is waar. Masih ingat salah satu ucapan Presiden Kennedy Weet u nog tahun de, 60-an? weet u nog de uitspraak ooit van president Kan je doen voor Kennedy in je de 60 jaren? Hei warga negara Amerika, Hé, mensen van Amerika, jangan tanya negara bisa buat apa kepada kamu. vraag niet aan ons, wat kunnen wij voor jullie betekenen? Harusnya kamu yang tanya, aku buat apa untuk negaraku. Jullie moeten juist zeggen, wat kan ik voor mijn land doen? Oh, itu kalimat yang hebat sekali. Dat is een hele geweldige uitspraak die hij gedaan heeft. Itu yang Tuhan cari di antara kita mengaku murid-murid Yesus dan anak-anak Bapa di surga. En dat is wat Jezus vraagt aan de discipelen en hen die in hem geloven. Wat ze kunnen doen voor de hemelse Vader. Papa, aku harus buat apa untuk pekerjaanmu ini? Vader, wat kan ik doen voor uw werk hier op aarde? Jangan berkata, aku tolong aku begitu. Maar niet van, oh Heer, zegen mij Heer. Terus kalau doa nggak dijawab, marah-marah lagi En kepada Tuhan. als u het gebed niet beantwoordt, dan wordt u nog kwaad ook. Bahkan ada yang ngancam Tuhan. En die de Heer uitdagen. Tuhan, kalau kau nggak jawab apa, aku nggak memberi persembahan. Itu En als u niet naar me luistert, dan ga je geen offers geven. Ada orang seperti itu. Dat zijn mensen. Als Sini nggak banyak, bukan niet Indonesia. alleen in Sini Indonesië, maar ook in Nederland. Saya ulangi lagi, berapa besar kepercayaan Tuhan kepada kita? Hoe groot is die verantwoordelijkheid die God aan ons heeft toevertrouwd? Dr. Gigi Steven sudah pensiun, Onze broer Steven die gaat helemaal naar pensioen. tapi masih boleh terima pasien nggak? Maar hij mag nog ya. patiënten aannemen. Nah, hari Jumat kemarin Dr. Steven tanya ke saya, En afgelopen vrijdag vroeg broeder Steven aan mij. kemudian saya sudah pensiun. Konen, ik ben nu met pensioen. Saya ingin menggunakan hidup saya untuk pekerjaan Tuhan. Halleluja. Jadi pensiun nggak ongkang-ongkang kaki, nggak Dus bisa dat wil beli niet zeggen pensiun. dat als je met pensioen bent, dat je dan lekker gaat zitten en met je benen gaat Om de zitten. beurt. Inderdaad. Tapi mulai cari sesuatu untuk pekerjaan Maar Tuhan. we moeten juist iets zoeken voor het werk van de Heer. Nah, Tuhan cari orang-orang yang bisa bertanggung jawab. En de Heer zoekt mensen die de verantwoordelijkheid op zich willen nemen. Ratapan pasal 3 ayat 27. Ratapan pasal 3. Klagliederen. Blijf maar klagen. Oh iya. Ratapan. Blijf sih. Wie doet dat? Oh ya, sorry. 3 hè? Iya, oh ya. Ayat 27 dan 28. Kijk, 27 dan 28. Klaagliederen 3, de versen 27 en 28.
Goed is het voor de man dat hij een juk in zijn jeugd draagt. Amin. Amen. Anak-anak laki masih muda De jonge mannen harus pikul tanggung jawab. moeten die verantwoordelijkheid op zich nemen. Ini perintah Tuhan. En dit is het gebod van de Heer. Nah, saya ingin katakan kepada semua pria-pria di sini. En nu wil ik tegen alle mannen niet zeggen. Ya saya kalau konseling pranikah, En als ik mensen ga counselor die willen gaan trouwen. ya biasanya calon pengantin laki saya akan cecer banyak pertanyaan. En aan de man vraag ik dan stel ik heel veel vragen. Karena harus bertanggung jawab Want hij draagt die verantwoordelijkheid untuk keluarganya. voor zijn gezin. Ya, di Alkitab tidak diberitahu umur berapa kita harus menikah. En de Bijbel zegt niet hoe oud je moet zijn om te trouwen. Tapi tanggung jawab. Maar die verantwoordelijkheid. Lihat Adam, Kijk maar naar Adam. kapan Adam dinikahkan, diketemukan dengan Hawa oleh Wanneer Tuhan? werd hij door de Heer in contact gebracht met Eva? Setelah Adam menyelesaikan tanggung jawabnya untuk mengurus Taman Eden. Nadat Adam klaar was voor zijn verantwoordelijkheid in het Hof van Eden. Nah, tidak diketahui umur berapa. En daar staat niet bij hoe oud hij was. Yusuf Jozef di Mesir in Egypte, dinikahkan oleh Firaun die werd uitgehuwelijkd door Farao. setelah visi yang Tuhan beri pada dia terpenuhi. Nadat de visie die de Heer aan Jozef heeft gegeven af is. Baca baik-baik. Lees daar even in dat stukje. Maka itu anak laki En daarom voor de jonge mannen harus punya tanggung jawab dan rajin. moeten zij een verantwoordelijkheid hebben en vlijtig zijn. Nah, jadi kalau saya konseling pranikah, Dus als ik een aankomend echtpaar ga counselen, pengantin calon pengantin laki saya akan beri 3 pertanyaan ini. dan Penting. stel ik aan de aanstaande bruidegom 3 vragen. Harus bisa cuci pakaian sendiri tanpa mesin cuci. Zonder een wasmachine moet u met de hand uw was kunnen doen. Yang kedua, amin ya. En ten tweede, Yang kedua harus bisa setrika baju dan celananya sendiri. u moet zelf uw eigen goed kunnen strijken. Dengar gadis-gadis, En luister vrouwen, supaya kamu gak jadi pembantunya nanti. zodat u de lopen wordt van uw echtgenoot. Betul? Kenapa dibiar namanya kenapa? Sudah betul. Yang ketiga, En ten derde, harus bisa masak nasi sendiri. u moet zelf rijst kunnen koken. Setuju gadis-gadis? Bent u nou mee eens, vrouwen? Kan ik wel hoor, rijst koken. Amin. Amin. Dit is het vers wat we zien. Orang laki-laki muda Ja, harus koken ikut moet je hè. tanggung Nou, rijst jawab. koken. Want een jongeman moet zijn eigen verantwoordelijkheid op zich kunnen nemen. Nah, ini cuma intermezzo. Dit is even een onderbreking. Jadi kira-kira anak laki seperti ini tangannya kasar atau halus? Dus zo'n jonge man, als hij bezig is met werken en dingen doen, heeft hij dan een zachte of een grove hand? Kasar. Ayo. Kasar dong. Kasar dong. Daardoor krijgt hij dan weer nieuwe handen. Saya jadi anak-anak gadis. En nu zeg ik tegen de vrouwen. Kalau kamu kenalan pada seorang cowok, coba kesah dulu. Als je kennis maakt met een jonge man, William sudah terlambat, sudah telat. of een zachte hand. Iya toh? Tapi kalau uang yang kekecilan ya halus. Bukan uang ah. Jadi tanggung jawab itu arti ulang tahun. Dus de verantwoordelijkheid, dat is die verjaardag. Ayat 28. En vers 28. Apa yang Tuhan katakan? Wat zegt de Heer in Klaagliederen 3 vers 28? Ratapan 3:28 sekarang. Hij zit te eenzaam en Nah, ensam. Biarkan sendirian. laat hij dat alleen doen. Banyak anak-anak laki rusak hidupnya karena mamanya. Heel veel jonge mannen hebben het niet een goed leven vanwege hun moeder. Karena terlalu disayang, dimanja. Omdat ze zo verwend worden en de moeder doet alles. Dari kecil mau ngajarin kamu, biar mama saja, biar mama En saja. toen ze klein waren, zegt de moeder dan, laat mama het maar doen, laat mama het maar doen. Ada mama-mama seperti itu? En dan Oh. Ben je ook? Ik heb een zoon. Anak seperti ini laki-laki nggak bisa menikah.
Kinderen zoals deze jonge mannen van deze groep, die kunnen niet trouwen. Nggak bisa apa-apa. Want ze kunnen helemaal niks. Dikit-dikit mamanya, dikit-dikit mamanya. Elke keer gaan ze naar de moeder toe, Ya, di Belanda beda dengan di Indonesia. Nederland en Indonesië, daar zit een verschil tussen. Di Indonesia banyak anak mama. En in Indonesië hebben we heel veel Mama's kindje. kinderen, jonge mannen die altijd afhankelijk zijn Di van sini de ada moeder. gak istilah anak mama? Mama's kindje. Anak mama tidak boleh menikah dengan siapa saja. En moeders kindje, moeders zoon, die mag niet zomaar met iemand trouwen. Harus kawin dengan mamanya sendiri. Tegen de moeder. Ja. Anak mama Een kind van de moeder, akan membuat istrinya menderita. die is eigenlijk de reden waardoor haar schoondochter lijdt in het huwelijk. Karena suaminya dikit-dikit bedakan. Oh, kamu gak kayak mamaku, kamu gak kayak Want mamaku. haar man zegt elke keer weer, waarom ben je niet als mijn moeder? Waarom ben je dat niet? Mamaku masak banyak, kamu kenapa gak enak? Mijn moeder kookt dat zo lekker, dat gerecht, maar jij kookt maar niet lekker. Mamaku tuh begini, mamaku Mijn tuh moeder is begini. dit en mijn moeder is dat. Setuju? En dan eens, Suruh kawin sama mamanya saja. laat ze met hun moeders trouwen. Aman ya? Maka itu banyak mama-mama merusak anaknya. Ja. En daarom hebben heel veel moeders hun zonen eigenlijk een slechte toekomst meegegeven. Anak-anak biarkan tanggung jawab bisa kerja sejak kecil. Laat die kinderen hun verantwoordelijkheid dragen en laat ze dat allemaal zelf doen. Ajari mereka bangun pagi bereskan tempat tidur. En leer hun om zelfs morgens vroeg het bed op te maken. Ajari mereka habis makan cuci sendiri. Leer hen om na het eten hun borden en alles zelf af te wassen. Dan ini firmannya. Dit is het woord wat we lezen. Biarkan dia di sendirian waktu Tuhan membebankannya. Coba baca 28. Ik ga nog een keer lezen. Hij zit eenzaam en zwijgen stil. Als hij het hem heeft opgelegd. Amin. Amen. Saudara, jadi inilah yang Tuhan minta dari kedewasaan kita. Broeders en zusters, dit is wat de Heer vraagt in onze volwassenheid. Ada banyak pekerjaan yang belum selesai. En er is genoeg werk wat nog niet is afgesloten. Betul? Tuhan perlu kita untuk menyelesaikan De Heer pekerjaannya. heeft ons nodig om dat werk te doen, om dat af te maken. Kalau tidak, hancur pekerjaan Tuhan di dunia. En anders zal het werk van de Heer hier op aarde teniet gaan. Yohanes 4 ayat 34. En we gaan lezen in Johannes 4, vers 34. Yohanes 4 ayat 34. En Johannes 4, vers 34. Dan ini yang Tuhan Yesus kerjakan. En dit is wat de Heer Jezus doet. Ya. Jezus zeide tot hem, mijn spijze is de wil te doen desgenen die mij gezonden heeft en zijn werk te volbrengen. Amin. Amen. Makananku. Mijn eten. Apa arti kata makananku? En wat betekent mijn spijze? Tanggung jawab. Dat is die verantwoordelijkheid. Orang nggak mau kerja, jangan makan. Weet je, als u niet wilt werken, dan zult u ook niet eten. Betul? Dat is toch waar? Ini tanggung jawab. Dit is onze verantwoordelijkheid. Apa tanggung jawab Tuhan Yesus? En wat is de verantwoordelijkheid van Jezus? Menyelesaikan melakukan kehendaknya Om de wil van zijn vader te doen. dan menyelesaikan pekerjaan Allah. En het werk van zijn vader te volbrengen. Nah, ini kedewasaan. En hier spreekt men over volwassenheid. Maaf, banyak gereja Het spijt me dat ik dit moet zeggen, maar heel veel kerken tidak melakukan kehendak Bapa, doen niet de wil van de vader, tapi melakukan kehendak sinodenya. maar doen de wil van de synode. Ja. Beda, kehendak sinode dan kehendak Bapa itu beda. Er is een verschil tussen de wil van de vader en de wil van de synode. Setuju nggak? Bent u Ja. daarmee eens? Beda sekali. Er is echt een verschil. Yohanes 5 ayat 20. Jona 4, Yohanes. Johannes 4, 5 ayat 20, 5:20. vers 25. Ya, 5 ayat 20, ayat 20. 5. Ja, Johannes 5. Lihat apa yang Tuhan Yesus kerjakan. Wat heeft de Heer Jezus gedaan? In Johannes 5 vers 20 lezen wij, want de Vader heeft de Zoon lief. Ya kan.
percaya Papa di surga sangat mengasihi anak, yaitu Tuhan Yesus? Yeah. Gelooft u dat de hemelse Vader zijn zoon Jezus lief heeft? Nah, seringkali kita salah mengerti. Oh, Tuhan sayang aku, Tuhan cinta aku. En dan zeggen we, oh de Heer heeft ons lief, hij houdt van ons. Cuma diberkati, disayang-sayang. Oh, en elke keer wordt u gezegend en hij houdt van u. Tidak. Nee. Apa bukti Papa sayang anak? Wat is het bewijs dat de kind de vader lief heeft? Bukan cuma Papa di surga dengan Tuhan Yesus, Het is niet alleen de hemelse vader en Jezus, tetapi kita semua juga, maar ook wij allemaal, orang tua di dunia, onze biologische ouders hier op aarde. pasti menyayangi anaknya. Vast en zeker hebben ze hun kinderen lief, Tapi ini cara menyayangi. maar dit is de manier van liefhebben. Apa yang Papa buat kepada Yesus? En wat heeft de vader voor de Heer Jezus gedaan? En En hij zal hem grotere werken tonen. Een voorbeeld geven. En toont hem al wat hij zelf doet. Saudara, ini luar biasa. Dit is buitengewoon, broeders en zusters. Ternyata cara Papa mengasihi Tuhan Yesus Gebleken is dat de hemelse vader die Jezus lief heeft, sama seperti Papa mengasihi kita anak-anaknya, is net als de hemelse vader die zijn kinderen, dat zijn wij, lief heeft. yaitu menunjukkan apa yang Papa buat En wijst naar wat de vader doet, supaya kita ikut. opdat wij ook hem zullen volgen. Saya balik lagi. En ik keer het even om. Sebagai orang tua, Dus als papa ouders, mama, ya, papa en mama, kalau bisa melihat anak-anaknya mengerjakan apa saja yang papa mama ini kerjakan, bagaimana perasaan kita? hoe zullen wij ons voelen wanneer wij doen zoals onze ouders dat ook hebben gedaan? Ya, senang. Senang banget. Dan zijn we zeker blij, toch? Nah, setelah Papa melihat Tuhan Yesus seperti itu, En als de hemelse vader dat ook ziet bij de Heer Jezus, dia ngomong lagi lebih jauh, lihat. en hij praat ook verder, en daar staat, en toont hem, en hij zal hem grotere werken tonen. Ada lagi pekerjaan-pekerjaan yang besar yang Papa tunjukkan untuk dikerjakan anak. En de vader zal aan zijn zoon nog grotere werken tonen. Amin. Is dat geen amen? Amen. Lihat dua hal ini. Kijk naar deze twee dingen. Yang pertama, De eerste, Papa menunjukkan kepada Yesus apa yang dia kerjakan. de vader laat zien aan zijn zoon Jezus Christus wat hij gedaan heeft. Lalu, yang kedua, Verder, de tweede, ada lagi yang lebih besar daripada yang pertama tadi. maar er zijn nog grotere werken die hij kan doen dan wat hij al gedaan heeft. Saudara senang gak? Bent u niet blij? Kalau Papa buat itu kepada kita, saudara senang tidak? Bent u niet Senang blij als ouders? sekali. Betul sebagai Ja, anak senang. ja, dan bent u toch blij? Nah, pertanyaannya, Nu is mijn vraag. yang kedua ini bisa dikerjakan nggak kalau yang pertama nggak dikerjakan? Als het eerste niet gedaan kan worden, kan dan het tweede wel gedaan worden? Nah, itu dia. Nee, dat is het. Ayo kita kejar yang pertama. Laten we het eerste doen. Papa mengasihi anak De vader heeft het kind lief dan Papa menunjukkan kepada anak en de vader laat zien aan het kind apa yang dia kerjakan sendiri. wat hij zelf heeft gedaan. Kalau Papa melihat anaknya sudah mengerjakan itu, En als de vader ziet dat die zoon dat al gedaan heeft, baru ada yang kedua. dan is er nog een tweede. Aku akan tunjukkan yang lebih besar lagi daripada Ik zal je nog grotere werken tonen dan wat je al hebt gezien. Bet Adonai, Bet Adonai, 8 tahun ini deze 8 jaren, Tuhan sudah memuji saudara semua. de Heer heeft u allen getoetst. Tunggu, ada yang lebih besar lagi daripada ini. Er zijn nog grotere werken dan wat u al gezien hebt. Begitu pula Wat u kita gedaan hebt. masing-masing. En dat is voor ons allemaal. Ayo kita serius dengan Tuhan. Laten we alsjeblieft serieus zijn met de Heer. Saya cuma bersaksi untuk kemuliaan Tuhan. Ik getuig voor de heerlijkheid van God. 26 Agustus nanti, Aanstaande 26 augustus
Saya akan mensyukuri 53 tahun saya jadi hamba Tuhan. Ben ik 53 jaar de dienstknecht van de Heer. Saya khotbah mulai 26 Agustus tahun 1972. 26 augustus 1972 was mijn eerste preek. Saya pertama kali ke Belanda tahun 84. En de eerste keer dat ik naar Nederland kwam was in 1984. Tidak ngitung berapa ratus kali sudah bolak-balik ini. En ik tel ook niet hoe vaak ik op en neer gereisd heb. Tanggal 30 April lalu saya meninggalkan Amsterdam kembali ke Indonesia. En 30 april ben ik vertrokken vanuit Nederland naar Indonesië. Tanggal 21 Mei kemarin saya tiba lagi di Belanda. En 21 mei ben ik gearriveerd in Nederland. Nanti sore jam 18.20 saya terbang balik ke Jakarta. En vanavond 18:20 vlieg ik terug naar Indonesië. Besok tiba di Jakarta jam 17.30. En morgen in Jakarta 17:30. 3 jam kemudian jam 21 saya terbang ke New York. En dan zal ik in Amerikaanse tijd 3 uur verder naar Amerika vliegen. Coba bayangkan. Kunt u zich voorstellen? Banyak pekerjaan yang dia percayakan kepada saya. Er is zoveel werk die de Heer ons heeft toevertrouwd. Lihat kalimat terakhir ayat 20. En kijk naar het laatste gedeelte van vers 20. En hij zal hem groter werken tonen dan deze, opdat gij u verwondert. Amin. Amen. Amen. Kita dibuat terheran-heran. En we zullen echt, we weten niet meer wat we moeten zeggen. Kira-kira bosan gak hidup seperti ini? We zijn verbaasd. En denkt u dat dit een saai is, dit leven? Tegendeel. Tidak sama Nee, sekali. helemaal niet. Kita akan terus semangat. Want we raken nog meer enthousiast. Tanggal 6 Juni malam saya tiba di Jakarta. 6 juni zal ik s'avonds in Jakarta aankomen. 7 Juni jam 5 pagi dengan istri saya kami terbang ke Timor Leste, ke Dili. En 7 juni zal ik samen met mijn vrouw vliegen naar ons Timor. Bukan Kupang, di Timur-Timur. Terus putar lagi begitu. Dus we gaan op en neer. Lu sudah percaya nggak Tuhan bisa buat itu kepada saudara juga? Gelooft u dat de Heer dat ook bij u kunt doen? Sama, kita sama-sama anak kok. We zijn toch allemaal kinderen van dezelfde vader? Tuhan pilih kasih nggak? Papa pilih kasih nggak pada kita? Tidak. Pilih kasih. Is het dat de vader de een voortrekt dan de ander, dat hij de ander lief heeft boven die ander? Ya, firman ini untuk kita semua. Het woord van God is voor ons allemaal. Cuma satu syaratnya, Maar er is één voorwaarde. bisa bertanggung jawab. Kunt u die verantwoordelijkheid dragen? Amen. Ayat terakhir, De laatste tekst. tapi masih panjang terakhir. Maar het is wel iets langer. Lukas 16. Lukas 16. Lucas 16. Ada 3 ayat yang memberitahu kita tentang tanggung jawab kita. Er zijn 3 punten die spreekt over de verantwoordelijkheid die wij moeten hebben. Ayat 10 mulai. En dat begint in vers 10. Perhatikan ini baik-baik. Let goed op. Lucas 16 vers 10. Wie in zeer weinig getrouw is, Weinig getrouw. Perkara-perkara kecil bisa dipercaya getrouw. is ook in veel getrouwd. Oh. Wajar bukan? Is dat niet geweldig? Kalau kita bisa lulus, bisa baik, bisa jujur dan hal-hal kecil, maka Tuhan akan mempercayakan hal yang besar. De Heer zal ons nog grotere dingen toevertrouwen wanneer wij getrouw zijn in dit weinige. En wie in zeer weinig onrechtvaardig is, Nah, kalau kita nggak jujur, en als we niet eerlijk en oprecht kunnen zijn, nggak bisa tanggung jawab dengan perkara-perkara kecil. en in de kleine dingen die verantwoordelijkheid niet kunnen dragen, Lalu, is ook in veel onrechtvaardig. nah, nggak enak bukan? Dat is toch niet fijn? Maka itu jangan mimpi saudara punya hal besar. Dus droom niet over de grote dingen. Kalau kecil-kecil nggak bisa ngurus. Als je het kleine niet eens goed kunt verzorgen, laat staan dat je over de grote dingen gaat dromen. Standar surga ini
En de standaard wat de hemel aanhoudt, itu berlaku sampai hari ini. dat geldt nog steeds tot en met vandaag. Saudara kerja di perusahaan apa saja, In welk bedrijf u ook werkt. kalau saudara diuji dengan hal-hal kecil, saudara setia, saudara rapi, saudara bagus, Als uw baas ziet dat u alles goed doet en echt trouw bent, percaya nggak perusahaan akan mengerjakan hal lebih besar lagi? gelooft u dat het bedrijf u nog grotere werken gaat toevertrouwen? Ayat 11. Vers 11. Indien gij dus niet getrouw geweest zijt, ten aanzien van de onrechtvaardige mammon, Terus? wie zal u dan het ware goed toevertrouwen? Aneh, yang kedua ini tanggung jawabnya tentang uang. Het tweede is de verantwoordelijkheid over geld. Dan ternyata juga standar ini berlaku sampai hari ini. En gebleken is dat wat wij net lezen nog geldt voor tot met vandaag. Saya beri contoh. Ik geef u een voorbeeld. Saudara punya teman baik, U hebt een goede vriend. sangat baik, Een zeer goede vriend. sudah lama kenal. U kent elkaar al lang. Saudara sibuk, U bent druk. perlu sesuatu di Albert Heijn, di toko. En u hebt bij Albert Heijn iets nodig. Saudara tahu harganya barang itu berapa? En u weet hoeveel het kost dat u nodig hebt. Saudara titip uang ke saudara itu, En u geeft dat geld aan die persoon om dat te kopen. terus dia balik, Hij komt terug. nggak ada bonnya, Er is geen bon. dikembalikan. En wat gekocht is, dat wordt aan hem gegeven. Ternyata beda, 2 euro. En het blijkt dus dat het verschil is van 2 euro. Saudara nggak tanya teman. U vraagt ook niet meer aan die vriend. Pertanyaannya, Maar de vraag is nu, lain kali percaya lagi titip uang ke dia? gaat u de volgende keer die persoon ook weer geld toevertrouwen om iets voor u te kopen? Itu dia. Dat is het. Orang yang tidak jujur dalam hal uang, Mensen die niet eerlijk en oprecht zijn in geld. orang yang tidak jujur dalam perkara-perkara kecil, Mensen die niet getrouw zijn in de kleine dingen. itu calon orang miskin sampai mati. Die zal arm blijven en aan zijn loop toe. Ini firman Tuhan. Dit is het woord van de Heer. Dalam dunia bisnis, En in de businesswereld sama. is dat precies hetzelfde. Yang dipercaya adalah kejujuran. Degenen die dingen worden toevertrouwd, dat zijn de oprechte mensen. Eerlijke mensen. Waarom niet? Begitu sekali ketahuan tidak jujur, barang ini palsu dibilang asli misalnya, En als er achteraf blijkt dat men aan het sjoelen is, gak akan ada orang balik ke toko itu lagi. dan zullen er geen mensen meer teruggaan naar die winkel. Jadi setuju saya katakan ini? Dus dat is waar wat ik dit tot u zeg. Kalau kita nggak pernah setia dalam perkara kecil, nggak pernah jujur dalam uang, Bent u niet getrouw in de kleine dingen en niet eerlijk in geld, pasti jadi miskin sampai mati. dan zult u arm blijven tot aan uw dood toe. Yang ketiga, En vers 3. bukan versi yang ketiga. Ayat 13. Ayat 12 ya. Ja. En indien gij niet getrouw geweest zijt ten aanzien van het goed van een ander, wie zal u het onze geven? Saudara, standar ini berlaku sampai hari ini. Dit geldt tot en met vandaag. Sebelum kita punya apa-apa milik sendiri, Voordat iets ons eigendom wordt, ternyata Tuhan uji pakai hartanya orang lain. toetst de Heer ons eerst met de bezitting van iemand anders. Kembali kepada anak-anak. We gaan terug naar de kinderen. Anak-anak kecil bisa diminta tanggung jawab tidak? Kunnen wij verantwoordelijkheid vragen van de kleine kinderen? Nggak bisa. Nee, dat kan niet. Kalau dia diberi mainan rusak, kita nggak bisa marahin. Wij kunnen niet boos worden op dat kind als hij zijn speelgoed kapot maakt. Tapi umur 20 suka ngurusin barang yang bertobat, En als hij 20 jaar oud is en bekeerd is, ya harus bertobat. ja, dan moet hij zich bekeren. Sebelum Tuhan mempercayakan milik kita sendiri, Voordat God ons iets toevertrouwt wat ons bezitting wordt, ons bezit wordt, Tuhan uji kita dengan milik orang lain. zal de Heer ons toetsen met de bezittingen van andere mensen. Saya beri beberapa contoh. Ik geef een aantal voorbeelden. Sering nggak kehilangan pulpen? Hoe vaak bent u een pen kwijtgeraakt? Karena lupa yang pinjam siapa? Ya. Want u bent vergeten van de gemeente. Sering tidak? Dat gebeurt toch vaak?
Nah, seharusnya siapa yang ingat ini pulpennya siapa? Wij moeten juist weten van wie die vulpen is die van wie we het geleend hebben. Karena begini, kalau kita minjamkan pulpen ke seseorang, Als wij een vulpen uitlenen aan iemand anders, apalagi di banyak orang, en vooral als er heel veel mensen zijn, wajar kita lupa. natuurlijk vergeten wij dan van wie het is. Tapi harus ingat siapa? Maar we moeten weten van Yang wie het is. pinjam. Yang minjam. Dat is degene die weet van die Ya, persoon. seringkali minjam juga lupa. Hahaha. En soms dan denk je van, oh ja, van wie heb ik die vulpen weer geleend? Itu salah. Nou, dat is verkeerd. Maaf, Het spijt me. sering nggak dengar cerita orang kontrak rumah, pinjam rumah dan mau keluar cenderung merusak rumahnya. Hoe vaak horen wij dat mensen een huis huren en op een gegeven moment weggaan en dat ze dat huis niet intact achterlaten. Orang itu akan nggak pernah punya rumah sampai dia mati. En die persoon zal ook niet een eigen huis hebben tot aan zijn dood toe. Karena hal ketiga yang Papa ajarkan kepada Want kita, het derde punt wat de Hemelse Vader ons onderwijst, tanggung jawab. dat is de verantwoordelijkheid. Awas kalau ada di antara kita sering berkata begini. Kijk uit, als er onder ons mensen zijn die dit zeggen. Hati-hati lu, kok itu kamu rusak begitu? Hé, kijk uit, voorzichtig hoor, want dat mag je niet doen zoiets. Nggak ikut punya. Ah joh, jij hebt er niks mee te maken. Nggak ikut punya. Dat is niet van mij. Nanti ada orang-orang seperti itu. Ya. Zijn er mensen die zoiets zeggen? Nah ini calon miskin sampai mati. En ook die zullen arm blijven tot aan hun dood toe. Jadi mendengar kata ulang tahun, Dus als wij dan, als we dan dit woord horen, jangan cuma lihat angkanya, dan kijken we niet naar het getal, tapi lihat tanggung jawab. maar naar de verantwoordelijkheid die wij hebben. Ada nggak seorang suami, papa umur 40, Is er een vader, zeg maar, die 40 jaar oud is, nggak bisa ngurus tanggung jawab keluarganya, die niet eens die verantwoordelijkheid heeft voor zijn gezin. masih minta uang pemerintah terus. En nog steeds leeft van de overheid. Walaupun dapat jatah pemerintah, En ondanks dat ze dat goed krijgen, nah yang di Indonesia atau di sini tuh gitu ya pada Belanda. nou, hier is het in Nederland verzorgd, maar in Indonesië hebben wij dat niet. Awas, Kijk uit. orang seperti ini calon miskin sampai mati. Deze mensen die blijven echt arm aan de dood toe. Saudara, firman Tuhan itu luar biasa. Broeders en zusters, het woord van de Heer is buitengewoon. Enggak cuma urusan rohani, urusan gereja. Het is niet alleen de zorg dragen over de gemeente, Betul? maar toch, Gereja de kerk, itu kantor duta besar kerajaan surga di dunia. dat is het kantoor van de Hemelse Vader hier op aarde. Duta besar. Dat is de ambassade, zeg maar, van de Hemelse Vader hier op aarde. Coba lihat ayat terakhir ini 2 Korintus 5 ayat 20. 5 ayat 20. Jadi Adonai harus jadi duta besar. Dus Bet Adonai, die moet de ambassade zijn van de Hemelse Vader. Iya bersama saudara. 20 ada kata gesanten ya. Ada terjemahan lain nggak? Kalau bahasa Inggrisnya we are the Christ ambassador. Bahasa Belanda ada terjemahan itu. Ik heb een MBG-vertaling. Heeft iemand nog een andere vertaling? William, coba cari. Nee, ik heb ook gezanten. Kesantan kenapa? Ada coba terjemahan lain. 5 Korintus. 2 Korintiërs 5 vers 20. Coba cari. Ada terjemahan. Kita ini adalah duta besar Kristus di dunia. Dus de afgevaardigden. Net Ja, als Engels? de afgevaardigden. Hammer. Yang utusan. Ya. Tapi ada di bahasa Inggris ambassador. Ada nih. In de Engelse vertaling spreekt men over de ambassadors. Maar hier Wat staat is de het AMP? gezanten en Ada afgevaardigden. kok Den. Iya. Kenapa? Ada Ada bahasa Belanda. Inggris. Oh Inggris ya, enggaknya bahasa Belanda. Oh, Nee. Engels Belanda. Gezanten Coba. artinya Utusan, afgevaardigden. iya. Oh, ambassador. Ja, Enggak bahasa Belanda ini. ik vraag de Nederlandse vertaling. Enggak ada ya? Nee. Oke. Nah, gereja itu kantor duta besar kerajaan surga di dunia. Dus de gemeente, dat is het kantoor van de Heer als ambassade hier in aarde. Saudara tahu tugasnya duta besar?
U weet toch de taak van een ambassade? Apa itu? Wat is het? Waar moeten ze zorg Saudara voor dragen? warga negara Belanda lalu ke Indonesia. U hebt de Nederlandse nationaliteit en u wilt op vakantie naar Indonesië. Kalau ada masalah di En Indonesia, als er een probleem is in Indonesië, saudara nggak usah pulang ke Den Haag atau ke Amsterdam, nggak dan perlu. hoeft u niet terug naar Amsterdam of Den Haag. Tapi cari Maar u zoekt duta besar di de Jakarta. Nederlandse ambassade in Jakarta. Karena posisi duta besar dengan pemerintah itu sejajar. Want de positie van de ambassade en de overheid, dat loopt samen. Nah, ini yang Tuhan minta sebagai gereja. En dat is wat de Heer vraagt aan de kerken. Kalau ada masalah dalam kehidupan manusia Mochten er problemen zijn in het leven van een mens, dan mereka minta perlindungan dan en pertolongan, ze vragen bescherming en hulp van de Heer, mereka datang ke kantor duta besar kerajaan surga di dunia ini. dan gaan ze naar het kantoor van de ambassade hier op aarde. Apalagi dalam bahasa Belanda kata gemeente, jemaat, En het Nederlandse woord gemeente, dat is de gemeente waar wij nu zitten. ternyata sama kata gemeente sebagai Is, gereja ja, dus gemeente als kerk dan gemeente di kantor pemerintahan. en Sama. ook gemeente als kantoor waar we ons moeten wenden voor belangrijke zaken. Jadi kalau ada urusan apa-apa dalam kehidupan sehari-hari, orang Belanda pasti bilang ke gemeente. En daarom als er dan zaken geregeld worden voor uzelf of voor uw gezin en we moeten naar de gemeentehuis, dan zeggen we gaan naar de gemeente. Jangan ke Starbucks. Dapat kopi di kantin. Daar krijgt u alleen maar koffie. Jadi kalau ada masalah dalam tetangga kita, keluarga kita, teman kita, Dus mochten er problemen zijn bij onze buren, onze gezin en onze vrienden, naar de gemeente. dan wenden we ons tot de gemeente. Pergi ke kantor pemerintahan Dan gaan we itu. dus naar dat kantoor waar de mensen ons verder kunnen helpen. Itulah gereja. En dat is de kerk. Daar wordt mee bedoeld de kerk. Jadi gereja tidak hanya kebaktian hari Minggu, Dus de kerk heeft niet alleen maar dienst op zondag. Probleem baca Al-Quran. Bijbelstudie nanti kalau hari Rebo, enggak. En op de woensdagavonden als er bijbelstudie is. Tapi mewakili surga di dunia ini. Maar ze vertegenwoordigen de Vader hier op aarde. Mari kita tanya pada diri kita sendiri. Laten we bij onszelf afvragen. Sudah berapa besar tanggung jawab Tuhan diberikan kepada saya? En hoe groot is die verantwoordelijkheid die God aan ons heeft toevertrouwd? Vraag het aan uzelf. Kalau saudara menemukan, aduh masih kecil sekali tanggung jawab. En als u zegt, oh ik heb maar nog een kleine verantwoordelijkheid gekregen van de Heer. Padahal saudara sudah 40 tahun jadi Kristen. Terwijl u al 40 jaar lang christen bent. Ayo hari ini berubah. Kom, bekeer u daarvan. Amen. Amin. Hari ini berubah. Verander. Menjadi dewasa di dalam Tuhan. Opdat u volwassen wordt in de Heer. Yang bisa diberi tanggung jawab. Zij aan wie de verantwoordelijkheid gegeven kan. Et Adonai, mari jadi dewasa lagi. En ik wil zeggen, Bet Adonai wordt nog meer volwassen. Masih banyak pekerjaan yang belum selesai di bumi. Er is nog genoeg werk die nog gedaan kunnen worden. Tuhan tunggu kita De Heer wacht op ons. sebagai duta besar kerajaan surga. Als de ambassadeur die u verantwoordelijk stelt hier op aarde. Selamat ulang tahun Bet Adonai yang ke-8. En van harte gevisiteerd Bet Adonai met uw 8-jarige verjaardag. Yang ke-10, yang ke-15, yang ke-20 En het terus. gaat verder tot de 10 tot de 15. Haleluya, tunggu begitu. Halleluja.